drukte van belang hier in de pitstraat. Is het een beetje het Max Verstappen effect? Ja, dat heeft ons best wel wat gebracht. Zeker naar de overwinning vorig jaar in Barcelona. Toen zagen we duidelijke stijging. Maar de echte stijging die was al anderhalf, twee jaar gaande. Daarvoor, want dat was toen de recessie een beetje wegging. En RacePlanet laat die duizenden fans ervaren hoe het is om als een echte Max Verstappen over het circuit van Zandvoort te jakkeren. Nieuw in het wagenpark zijn brullende Mercedes'en en Formule 1 lookalikes. Het paradepaardje is de McLaren. Een racemonster van ruim €200.000 per stuk. Ja, dat is ons nieuwe aanwinst. Ontzettend snel. Echt, je wordt als een knon afgeschoten. En ja, hele bijzondere dingen ook om te zien. Ik neem je graag een rondje mee. Ik zal proberen je niet te veel te laten schuiven, zodat de camera nog wat kan opnemen. Nou, we gaan nu richting Tarsenbocht. Een van de meest spraakmakende bochten op het circuit. En dan gaan we nu richting de Hugels. De Gerlachbocht. Genoemd naar dokter Gerlach, die hier in de jaren 50 ondersteboven vloog en op slag dood was. Dus wat dat betreft niet goed dat je de naam van de bocht krijgt hier. De slotenmakerbocht is bijna vol gas. Maar het is een beetje nattig, dus dan wordt het wat moeilijker. Dan komen we bij de... En dus dit is weer vol optrekken op naar de Hans de Ernstbocht. Dan kan ik ook de 100 meter remmen. Dit was vroeger ook de S-bocht, de Audi S-bocht, allerlei namen. En dit is genoemd naar de circuitdirecteur van weleer Hans de Ernst. En dan komen we nu uit bij de bocht die vroeger Bos Uit heette en dat heet tegenwoordig Arie Luijdijkbocht. En die is beroemd geworden door het winnen van twee keer de Indy in Indianapolis. En daar heeft hij ook aardig wat aan verdiend. Dus Arie hoort van mijn lichting en woont in Amerika. En is in Amerika nog steeds een held. En we zijn weer terug in de pitstraat. Hoe lang hebben we erover gedaan? Ik denk dat we daar 2:10 over hebben gedaan, maar het is en nat. En ik moest de cameraman sparen. Dus vandaar.